Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Welkom terug bij Limburg Vandaag vanaf de Intratuin in Heerlen. Wat nu komt, daar heb ik eigenlijk helemaal geen verstand van. Het heeft te maken met kerstmis. Het heeft te maken met mannen die kunnen toveren met kerstspullen. En dan hebben we het natuurlijk over onze eigen Romeo. Nou, het is bijna zover. Het is bijna kerst. En iedereen heeft natuurlijk al de kerstbomen staan, de decoraties zijn er. Maar er is nog één ding waar je een keuze moet maken. Wat ga ik eten? En hoe ga ik mijn tafel dekken? Hoe ga ik hem versieren? Nou, ik wil vandaag een beetje hier door het tuincentrum heen gaan lopen en laten zien hoe je eenvoudig je tafel kan dekken. Nou, als je de tafel wil versieren, wil je in het midden het meestal een mooi stuk hebben. Dan kan je er eentje kopen. Je kan er ook één maken en dat hoeft helemaal niet moeilijk te zijn. Alleen waar je op moet letten is, hij moet niet te hoog zijn. Want als hij zo hoog is, kan ik de overbuurman of vrouw niet meer zien. Dus je zorgt dat hij mooi laag blijft. Een hele simpele truc is, ik heb hem heel even hier opgehangen, is die guirlande. Die leg je eigenlijk zo, zoals je hem hier ziet, over de tafel heen. Je doet er wat ballen in, je kan er wat kunstbloemen bij doen, wat vlinders, wat je zelf mooi vindt. Over het algemeen is hij dan maar zo hoog, dus je kan heel goed je overbuurman zien. En dan heb je gewoon een lekkere tafel die er gezellig uitziet en waar je lekker aan kan praten. Op tafel komen natuurlijk ook wijnglazen te staan, dat ziet er altijd gezellig uit. Je kan ook zeggen, nou, ik doe er gewoon een bal in voordat de mensen komen. Ziet er ook al heel leuk uit, maar ik vind dat iets te simpel. Waarom maken we niet van zo'n wijnglas ook gewoon een kandelaar? Die zet ik op de kop en die wil ik een beetje gezellig gaan aankleden. Dus ik heb een stuk lint gepakt, die doe ik eromheen. Op deze manier. En ik leg er gewoon heel simpel even één strik in. Eens kijken. Op deze wijze. Zo. Dat ziet er al gewoon lekker gezellig uit. Dan krijg je al echt dat gevoel van de kerst. Daarnaast heb ik gewoon een stukje slinger gepakt met van deze leuke glittertjes eraan. Een beetje krom gevouwen. En dan pak ik een simpele kerstbal die ik in het midden leg. En ik vouw hem nog een beetje bij elkaar. Op deze wijze. Dan pak ik het wijnglas. Dat gaat er, eens even kijken, zo overheen. Dat het er gewoon lekker gezellig uitziet. Een theeglaasje erbovenop. En je hebt op een hele eenvoudige wijze gewoon je eigen gemaakte kandelaar. Hoe simpel kan het zijn? Deze kerst draait het met name om het gezellig maken. We willen een tafel hebben die een en al gezelligheid uitstraalt. En dat doen we dus ook met de borden. Een bord gaan we lekker persoonlijk maken en niet met een standaard servetring. Maar we leggen dus wel gewoon een mooi servet over je bord. En dan heb ik hier een zijden bloem gepakt. En wat ik ga doen is, ik ga die zijden bloem een beetje rondvouwen. Op deze wijze. Doe ik met deze, dat is er eentje. Pak ik wat wikkeldraad. Dan zet ik hem aan deze kant heel even simpel vast. Zo. Dan pak ik een tweede bloem. Dan doe ik hetzelfde. Ik vouw de bloem een beetje dat hij me aan gaat kijken. Die komt er hier mooi naast te liggen. Ik zet hem hier weer vast met datzelfde wikkeldraadje. Op deze manier. Nou, wat we dan gaan doen, dan ga ik hem weer verder ronddraaien. Op deze manier. En dan zet hem het laatste stukje ook hier even vast. Dus uiteindelijk krijg je een soort van grote krans met twee bloemen eraan. Dan vind ik hem nog een beetje kaal, dus ik heb wat van dit soort takjes erbij gepakt. Die gaat er aan de onderkant langs. Dan pak ik weer een wikkeldraadje en zet ik hem hier zo vast. Dan vind ik hem hier nog een beetje kaal en die leg ik hier aan deze kant erbij. Dat het gewoon gezellig eruit komt te zien. En heel eenvoudig weer met datzelfde wikkeldraad zet ik hem hier weer vast. Nou, dan pak ik als laatste wat lint erbij. Die haal ik hier onderdoor. Op deze wijze. En dan ga je er gewoon heel eenvoudig een strik in leggen. Eerst doe ik een knoopje. Daarmee werk je ook heel mooi dat wikkeldraad weg, zoals je ziet. Dan vind ik het leuk om nog heel even een kerstbal erbij in te doen. Dus ik rol het lint een beetje op. Haal hem hier door het oogje. En schuif die gewoon naar beneden tot aan het knoopje. Zo, op deze wijze. Het voordeel van dit lint wat ik hier gebruik, is dat er ijzerdraad in zit. Dus ik kan hem naar de hand heel mooi bijvormen. En zeg van, nou, ik wil deze kant op hebben. Hier wil ik mooi wat golfjes in dat lint hebben. Dus je kan heel mooi ook golfjes erin maken. Op deze wijze. Zo. Dus je pakt hier het laatste stukje. En dan ga je gewoon een beetje als een trappetje opvouwen. En dan trek je hem weer uit. En dan zie je dus dat je hier die mooie golf erin krijgt.
Nou, volgens mij is dit een hele mooie persoonlijke servetring geworden. Je pakt het servetje, die leg je eroverheen en dan leg je hem dus zo uiteindelijk op je bord. Nou, wil je nog wat uitbundiger uitpakken, zeg je van ik vind dit niet voldoende, dan heb ik nog een andere tip. Dan leg je gewoon die servetring mooi naast het bord, dat ziet er al heel gezellig uit. En het onderbord, dat ga ik op een krans leggen. Bijvoorbeeld zo'n krans zoals deze. Daar komt het onderbord op. En dan ga je dus de keuze maken in welke borden daar weer opkomen. Zoals in dit geval een mooi stapeltje dat er wel heel gezellig eruit ziet. In dit geval ook weer met dat roze en rood gecombineerd. Ga je nou eten, dan kan je hier natuurlijk niet van eten. Dan is het heel simpel. Dit haal je weg. Borden komen op tafel te staan en je kan heel gemakkelijk eten. Maar ik ga eerst laten zien hoe dan het eruit komt te zien als je die tafel gaat dekken. Kranskot onderop. Dan krijg je het sierbord daar bovenop. En dat voorkomt dus dat die borden verder vies worden. Dit is de eerste stap. Dan gaat daar bovenop een glas. Omdat hier ook weer dat lint in zit, heb ik hier nog een stukje lint. Die pak ik hier ook weer terug. Die zet ik hier boven heel even vast. Dus zo. En dan leggen we ook hier weer een strik erin. Even kijken. Op deze wijze trek ik hem hier weer heel even aan dat hij mooi strak komt te zitten. Zo. En hier weer hetzelfde voordeel met dat ijzerdraad. Dan ga ik hem als laatste nog heel even schikken. Dat hij zo komt zoals ik hem mooi vind. En weer trappetjes vouwen. Als laatste de roos. Die gaat er dan nog voorbij. En je hebt een heel mooi gedekte tafel voor de kerst. Gaan we eten, gaat die krans weg en kan je gewoon heerlijk eten zonder enig probleem. Ja, het is toch geweldig dat er mannen bestaan die zeker kunnen toveren met kerstverrassingen. Ik heb hier een gast die kan toveren met woord. Welkom, Paul van Loo. Dankjewel. Paul, we zullen de meeste lui dich kennen. Vooral de lui die in de klas hebben gezeten als aardrijkskundeleraar. Ja. En toch, die is zich al jaren aan zingen. Zelfs al heel lang, op zijn 50-jarig jubileum al gevierd met een eigen band. Hè? Wie is dat ooit begonnen? 51 jaar geleden, toen was ik zelf leerling aan de middelbare school, hoe ik later als leraar afscheid genomen heb. En toen begon ze voor met liedjes van de Everly Brothers en Cliff Richard en zo. En dat is langzaam maar zeker een beetje uit de hand gelopen. En uiteindelijk, daar was ik toen de tijd bij betrokken, met Zinta Oud de Black Stars ontstaan. En daar ben ik in 80 ongeveer, ben ik daar de zanger van geworden en dat nog steeds. Dat heb ik gehoord. Vroeger hadden dat de Black Stars, maar je speelt nog immer, hè? We zijn nog altijd actief. Is dat inmiddels de Grey Stars of heb je de naam gehandhaafd? Nou, Grey of Bold of wat dan ook, maar dat deed er niet toe. De muziek blief gewoon jaren 60 en we hebben afgelopen zaterdag gespeeld, vorige week zaterdag. En je kent dans, het is fantastisch. Ook jullie die vroeger niet kosten dansen, die kennen nu opeens dansen. Dus dat is geweldig om te doen. Nu is toch bij de meeste lui die de Limburgse muziek een beetje gevolgd hebben, vooral de laatste jaren, is zich niet bekend van de dansmuziek, maar van de, ja, laat ik zo zeggen, wat de gevoelige, romantische luisterliedjes. Ja. Wie is dat begonnen, Paul? Eigenlijk eind jaren 90 hou ik eens per jaar een liedjesprogramma in Theater Lexer in Heerlen. En dan vroeg ik bevriende muzikanten om mij te begeleiden, want ik ben zeer onhandig en ik kan dus geen enkel instrument spelen. En dat bevilt me overigens uitstekend. En ik heb dus altijd liedjes door uitgezocht. En langzaam maar zeker komen er ook het Limburgse liedjes bij. En in 2003 had dat toen geleid tot een cd en die had nogal het impact gehad in Zuid-Limburg en zelfs in heel Nederland. Want dat was een bewerking van liedjes van Ede Staal. De Groninger, die al in 1986 overleden is. Dat heeft toch verbazing wekt. Ja. Ook bij mij moet ik eerlijk zeggen. Want we kennen nu een Limburger en een Groninger die eigenlijk boete Groningen amper bekend is. Ja. Gewoon vertalen in het Limburgs. Wie bent er daartoe gekomen? Het begon met de film De Poolse Bruid. De Poolse Bruid is een Nederlandse film die speelt in Groningen. En in dat film werd op een gegeven moment een prachtig liedje gezongen in het Gronings, waar ik de eerste keer natuurlijk niks van verstond. Maar ik vond het wel een prachtig liedje. En in de zoektocht, die eigenlijk alle boek waard is om te schrijven, heb ik uiteindelijk de muziek van hem ontdekt. En via de weduwe van Ede Staal heb ik dus de mogelijkheid gekregen om die liedjes te mogen vertalen in het Limburgs. Wat me ook verbaast, hè, want dan komt het toch een beetje uit de alternatieve sector, zal ik maar zeggen. Ja. Kerstmis, dat was vroeger not done, hè, dat wordt toch de katholiek, dat wordt netjes, zal ik maar zeggen. Maar we doen best nu zover dat ze met een aantal vrienden, jonge vrienden nog, Ja. geweldige muzikanten, Ja. ook nog een theaterprogramma hebben. Bijna kerst, het is bijna zover. Ja, het is bijna kerst, dat is inderdaad zo. Maar het is natuurlijk net zo dat ik niks met Christmas hou.
Maar voor mij was Christmas gewoon thuis. Dat is thuiskomen, dat is met familie, met vrienden, weet ik wat, liedjes zingen. En de kern eigenlijk van ons programma is nu nog steeds liedjes zingen. En we zijn een aantal jaren geleden begonnen met Emil Sarkovic, Ivo en ik en Lex Nelissen en Paul Logister waren erbij. En Paul had een prachtig liedje, dat hoorde je bijna kerst. Toen hebben we dat maar eens opgenomen en geleidelijk aan is dat een beetje uitgegroeid tot een eigen theaterprogramma. Dat nu dit jaar, ik zat voor de 7e keer of zoiets, werd gedaan. Want je speelt in theater in Landgraaf, je speelt in de zaal van de Schouwburg in Heerlen. Ja. En ja, jullie die nog willen gaan doen, het gaat bijna niet meer. Het is bijna uitverkocht, ja. Het bijna kerst, bijna uitverkocht. Dus, Maar wat ik me dan aanvraag, Paul, wat is dat dan voor publiek? Nou. Is dat het bejaarde kerstpubliek of zijn dat de jongeren die wat bezinniger zijn geworden? Er zit een combinatie, omdat het gezelschap hoe met verspelen zo leuk is. Dat is een combinatie van Ivo en de lotgenoten. Dat zijn muzikanten, zeg maar, grofweg tussen de 30 en de 40. Dus voor mij zijn dat jonge honden, heerlijk om mee te spelen. Dan zit Paul Logister erbij. Dan hebben we 2 zangeressen, dat zijn 2 jonge meisjes, Janneke Meese en Linda Becker. En 2 cabaretiers. En 2 cabaretiers, Raymond Clement en Roger Latasser. Dat is natuurlijk één groot feest. En door Durg kreeg ze een enorme verscheidenheid. En die verscheidenheid die staat ook op de cd die ik de Guus heb kunnen aanbieden. Bijna kerst. Bijna kerst. Dus ja. toepasselijker kent eigenlijk niet. Bijna kerst. En daar stonden dus Engelstalige kerstliedjes op, Limburgstalige, Nederlandstalige. En er staat natuurlijk ook nog een toefje cabaret aan het einde op. Want die kosten we er net van afhalen. Die stormden gewoon de studio binnen. Roger en Ramon die hebben gezegd, vuur willen ook op die cd staan. Dus En terecht die stond er natuurlijk. dus Ja. op. Ja. Zeg, één ding moet ik me toch nog even kwijt. Toen best bij mijn weten, de enige in mijn kennissenkring. Nou, niet. Ik heb nog iemand, maar dat wil ik niet over kallen. Ja. Die terecht kan zeggen, er is leven na de dood. Want daar hebben ze iets metgemaakt. Dat is eigenlijk te gek voor woord, maar toch even een kort woord over ging, Paul. Heel kort dan, een paar weken geleden waren wij voor het weekend in Noord-Duitsland. We zaten in een bus met vrienden. En een mevrouw die bij ons zat, die kreeg telefoon van haar moeder dat ik overleden word. Dat was natuurlijk pijnlijk om te horen, want ik wist meteen over welke Paul van Loo dat het ging. En een naamgenoot van mij, een paar jaar jonger, maar ook eigenlijk afkomstig uit Landgraaf. En begraven van uw theater Landgraaf, hoe ik heel veel doen. Dus de associatie met mij is natuurlijk heel snel gelach. En door Durg hebben jullie, op een gegeven moment, oud-leerlingen met name, hebben op Facebook daar allerlei verhalen opgezet. Dus wie 4 zondagavond toeskomen, toen heb ik allerlei necrologieën over mezelf Absurde moeten ervaring. lezen. Ja, dus Absurde ervaring. heel vervelend eigenlijk natuurlijk ook. Hè, want in het begin lag ze er nog even en denk ze, oh ja. Maar de zus wat voor een impact het had, dat is onvoorstelbaar. Ik kom nu nog lui tegen die me bijna in de nek vliegen van, goh, hoe komt zo vandaan? Het is wel goed te weten dat ze zich om de nek vliegen en Ja. niet teleurgesteld kijken, Paul, als ze Nee, niet zo nee, langskomen. dat is waar, dat En is misschien waar. is het wel goed voor een artiest die zo'n graverende verhalen moet metmaken. Ja. Maar voor verhalen hebben we dich eigenlijk niet hier gevraagd. We willen gewoon dat tweede nummer van dich werden. Wat kunnen de kijkers zien verwachten? Nou, dat is een liedje dat ik voor mijn zoon geschreven heb. En dat had natuurlijk ook weer alles met Christmas, want dan denk je aan die familie. En Ivo en Emil die hebben me daarbij geholpen om dat op muziek, prachtige muziek te hebben. Dus dat wil ik voor u doen. Dat heet Witse nog. Uw aandacht voor Wetse nog van Paul van Loo. Weet ze nog, wie schoen het woord vervoetbalde op der plein? Weet ze nog, wie schoen het woord verfietste naar de Brunsumerhei? Weet ze nog, wie schoen het woord die Robeek met dat zilverzand? Het woord bekans neef de duur, zonder es het schönste strand. En weet ze nog, wie schoen het woord die schitterend witte oombuswijn? Weet ze nog, wie schoen het woord door mijn ruk op de slij? Weet ze nog, wie schoen het woord verrulsde in de snij? En de worp snijbul en peperde me in met veel gelach en veel bij.
Maar doe woeste ouwer. En doe wols net meer met. En ik dacht, zoveel ouders. Mijn leven God, wat is dit? Maar, weet ze nog wie schoon het wordt? Er komt stoes met een eerste vriendin. Weet ze nog wie schoon het wordt? Die verleefdheid, dat prille begin. Weet ze nog wie schoon het wordt? Met die vrung worden alles vuurdig. En ik stond even boetespel. Dat was niet zo fijn voor mij. Maar nu wist de ouwe. En was de deze God het wit. Maar ik bedenk mich nu weer. Het is mijn zoon en net mijn bezit. Maar soms, dan denk ik aan vroeger. Aan mijn pap en zijn zorgen om mij. Maar gaf mij al zijn vertrouwen. En jong, dat geef ik ook aan dich. Maar weet ze nog wie schoon het wordt? Weet ze nog wie schoon het wordt? Geweldig. Paul van Leeuw. Dit wordt het voor Limburg vandaag. Vanuit de Intratuin in Heerlen. Morgen zijn we er uiteraard weer, maar dan gewoon vanuit de studio van TV Limburg in Remun. Tot morgen, tot Limburg vandaag. Partner van Limburg vandaag is Intratuin.